Voilà, hier nog even de bushalte Stationsplein aan het winkelcentrum van Hulst. Dus momenteel wordt dat bediend door de buurbus 589. We zouden graag hebben dat de zaterdag, de zondag, 7 op 7, dat men naar de winkel kan gaan. Dat de mensen niet een half uur van het busstation, bijvoorbeeld de zaterdag, naar hier moeten te voet komen om hun aankopen te kunnen doen en terug een half uur te voet naar huis moeten gaan. De bus kost al serieus duur, dus alstublieft voor jongeren, mensen met kinderen, ouderen, wij hebben een bus nodig tot het winkelcentrum. Dus hier op de linkerkant is er een winkelblok, kledingwinkels, brainwash, dat is een kapperszaak, kruidvat, momenteel MT, Scapino. En hier aan de rechterkant natuurlijk Albert Heijn, Jumbo, Aldi. En niet te vergeten ook de karwei. Gelieve respect te voorzien voor de inwoners, want ik zelf kan het wel doen met de fiets, maar er zijn vele mensen die niet met de fiets kunnen komen, die met het openbaar vervoer moeten komen, die geen 30 minuten kunnen stappen van de bushalte, van het busstation tot hier. En vooral in het weekend, want in het weekend rijdt de buurbus niet, is hetzelfde probleem, is er helemaal geen verbinding.